Boatsje. En dan sop. Dit is echt het grootste gat wat hier ooit te bekennen is. Nou, dan gaan we het. Ik zal weer even in Kwajum zijn hier. In Kornum. Wat leuk, is toen Jos naar de dwarpen toe, maar het treine dwarp. Maar de zee. Kornum. Kornum is met 424 inwoners een heel iets plakje krijgt Bobbeljout. Het bekendste van Kornum is de Martena-staten. Dat is, oh ja, een staten natuurlijk. Die is oud. Maar wat won hij is het dwarpshoes in Kornum. En dat bij de zee, dat kennen ze eigenlijk goed eigenlijk wel al. Wat denk ik maar, man. Ik denk dat de binding hier het dwarpshoes is van Kornum. Het ziet er mooi uit, echt vrij nij, dus ik denk dat het echt vrij recentelijk wel verbouwd is. Het ziet er wel goed uit voor zo'n iets dwarpje. Zo naar die hip, denk ik wel. Oh, hier is hem weer zien. Nou, goeiedag, mevrouw. Hallo. Jo, werk je bij de binding? Oh, ik ben vrijwilliger bij de binding. Oh, wat leuk. We doen een dwarpentour. We gaan van A tot en met Z. Ja. Dwarp met een C in Friesland in wat lastig. Dus we smokkelen een beetje Kornum, zeggen ze dan maar op zijn Nederlands, met een C. Ja, wat zei ze weer? Kwajum, het is Kwajum. Ja? Ja, K-O-A, Kwajum. Kwajum begint net met een C. Nee, maar ja, dat is een Noordwarp. Ja, Kornwert heb ik nog, maar dat is eigenlijk Kwaanwert eigenlijk. Hè? Dat is maar een K. Dit is geen Fries dwarp met een C begint. Nee, dat klopt. Dat in hoe miert, daar meer meer. Beter de buik te basten als de brei bedoelen. Wat leuk. Dat is echt een Friese ding, joh. Lachen, man. Het voelt me op een Fries dat je is. Ik zou je botjes hier met Friese teksten en weet ik veel wat. Terwijl we toch vlak bij Ljouwt zitten. Ja, dat is van, volgens mij ben die van een feestvereniging geweest. Die hebben op dwarpfeest een keer broekt en die hadden toen op een gegeven moment, ja, dat was Aarhus natuurlijk, dus dan hingen die al hier onder de botjesdel. Ja, want ik weet nog wel, ik ben hier West maar het dwarpsfeest net meer. Toen is ik een Fries jongen. Ja, dat klopt, ja. Of in je direct? Hoenekop, ja, ik heb die boetje jongen. Hoe is het voor jou een Friese jongen? Wat vies ervan? Ik ben al een Frieske jongen, maar helaas heb ik het nooit leren spreken. Ik kan alleen Kassa-Fries. Kassa-Fries? Ja. Dat is, Wat is dat dan? Bonnenzegels er bij, want dankjewel nog van je fijne dag verder. Hoi! Geweldig. Wat zijn we weer tieren gezellig, die Friese jongen? Ja, die was hartstikke gezellig. Ja. Weet je goed wij kwamen daar of net? Ja, wij binnen wat op leeftijd, dus ik ging wat jij naar huis. Ben je nog een echte Kwaaimer? Jo, ben je hier leven hier al? Ja, ik ben hier geboren en opgegroeid. Dat hoor je net bij. Nee. We valt me hier goed. Ben je een Kwaaimer? Een wat? Komt u uit Kornum? Nee. Nee. Ben je weer al heel leven hier dan? Nee. Daarom laat ik hem ook het woord doen, want ik ben een Amsterdamse. Oh ja? Je komt uit Amsterdam en dan ben je niet in Kwaaium? Nou, net in één keer. In één keer? Nee, ik was 9 toen ik hier kwam te wonen. In Stiens. Oké, dus je ben je al wel langer. Maar echt goed Fries kan ik niet. Je hebt het hier gewoon te leren. Ja, maar dat kent ik wel. Maar bepaalde woorden ken ik net zeggen. Boatsje, vensterborren, echt die OA-klank. Dat is hem. En sneun en snooien, weet ik net. Nee, dat ken ik net uit elkaar horen. Nee? Nee. Ja, ik kom aan zoals wij zei, zaterdag en snee. Ja. Dat is makkelijk. Ja, dat is makkelijker. Dat is meer naar het Engels. Dat vind ik meer Engels, dat is met al titels. Prima toch? Ik kan protten wel werken, maar uit de waarden waar een bedrijf. Maar jongen, dat is. Als ik zei van nou even een lekker kopje sap, nou dat bij hun afwasmiddel. Ja. Dat vonden ze net zo lekker, zeg maar. Nou nee, dat was het mooi. Zie je het in de keten en hier even een kop soep hier staan en dan nou, een lekker kopje sap. En dan sap. Ja, ik zeg soep. Ja, oh nee, dat nemen we. Dat is sap, dat weer afwassap. Waar kom je zelf vandaan? Ik kom uit het prachtige Droge Ham. Oh. Ja. Droge Ham. Komt ook uit Droge Ham of niet? Donkerbroek. Donkerbroek en Droge Ham. Het is wel, ja, de D ben we nog net om elkaar. Oh, denk die kort. Nee, kort. Ja, was jij een fort. Hoe raak je daar zo verzeild in Kornum? Nou, we hebben de meeste willekeurige bus gepakt die er maar te vinden was. En toen gingen we hierheen even een rondje rijden. En nu sta je in één keer in Kornum. Ja, dat klopt. Was je hier al eerder geweest? Nee, nog nooit. Dit is echt het grootste gat wat hier ooit te bekennen is. Dus Hoe groot schatst de kans in dat je werksgekomst?
Nou, hoe vaak doen wij van dit soort dingen? Ik denk misschien 1 keer ooit een keer. Maar Dit is ook de eerste keer dat je hem dit doggen. ja, nee, wij gaan wel vaker. Gewoon even een meest willekeurige plek om even tijd te verdrijven. We zijn hier de bus uitgestapt en we gaan nu weer terug naar Leeuwarden. Dus we hebben niet zoveel gezien van het prachtige dorp hier. Maar je zegt, je doet het wel eens vaker. Ik kom nog vaker op van die random plekken. Maar is er een plek waarvan je zegt van, oh, dat heeft me toen positief verrast? Wat heeft ons positief verrast? Nou, ik zou het niet weten. Eigenlijk gaan we dan de bus uit en dan gaan we weer naar de volgende halte. Dan gaan we weer terug. Ik kende dit fenomeen nog niet, maar leuk. Echt top-notch tijdverdrijf is dit. Het OV is gratis, dus dan... Het is inmiddels al zo erg, je hebt gewoon zo weinig te doen. Ik ga gewoon maar random een bus instappen. Ik heb pas om 4 uur heb ik mijn rijles, dus dan duurt het nog een tijdje. Dus, en dan sleep ik hem lekker mee, want hij heeft toch niks te doen. Dus, Hey, ontzettend hè? En succes met de volgende bus. Hoi. Ja, daar is ze. De tijd is weer verschieten. Ik droeg een hamster en een broekster, ze gingen bij de meidenbus. Want die hier rijles en die moest weer naar Ljouwerta. Ze gingen wat die door, wat moesten ze mij doen? Dus ze gingen bij de bus naar Konjumta. Geweldig. Welkom bij Martena Staten. Echt een heel mooi plakje. Eigenlijk is Quaiem vooral bekend van Martena Staten. Want ja, mijn roos. Maar het is echt fantastisch. Kom maar. Kom maar. Hé, wat hier is heel prachtig. Goh. Het is een mooi poort hier. Een rijksmonument. Hey. Echt heel mooi hier. Hè? Honden aan de lijn. Martenastaat is een van de fraaiste cultuurhistorische elementen in het betrekkelijk open landschap ten noorden van Leeuwarden. Deze historische buitenplaats bevindt zich in een zeer ruime en groene ambiance. We staan uit een landschapspark van 5,5 hectare. Dan was eigenlijk altijd de bies hoeveel voetbalvelden wordt dus, hè? Maar dat weet ik dus net. Hoeveel voetbalvelden is dit? Even kijken. 3, 2, 1. Ja, 7,7. Oh nee, wacht. Ja, dan is het 8 voetbalvelden. Oh, dit is gewoon goed in. Nou, leuk dat je met naar de dwarpentour vanuit Quaiem, Kornium. We gaan op naar de D. Donkerbroek denk ik, of Droeham. Ja, zie je van beiden. Hè? Droeham, daar lezen roots van mij, hè? Daar lezen mijn roots eigenlijk. Ik ben een hamster. Ja, ik ben een hamster. Geweldig.